Isto? Ja. Allora guarda. A ne figlio scalabu. We zo contano a goeie weer dan niet. Aveva mando scalabu non ne figlio. Cara ne creas beha di lavoro seg. N'entrave dover ende ne advella. Pa n'entrave dover la kom. Nube da dra. De hamintin. Sicur Francini da Fiscia Gueli. Io, Argueli, aveva fisce bambes da hamintin. Me la devo, ma sono mi tranquillo in zambi di nosa che pisci che ne da over bambes. In diese caos, e che meo. Da hude nu en dan zeg ik niet patates da ginja roglein. A da hude bij Petaramon da jardin. En daar is plaats da luzu en otende de daar is er ook. Ben maar tegen ook. Ja, maar aan dat he, maar daar de ook. Nou, en ik eerst toen dat he, en de nevel lijkt ziek. Ja. Maar ja, neer post de hoenen die gaan heen, brema Petaran niet fit. Maar doe nog eens een keer naar daar. Brema post Michel Neves dat he. Michel Neves. Trondro, Neves, Michel Neves, Trondro, dan ne vale da compagnone saguat. A chasa da gischer. Lo de chasa da gischer, surtout de keer. Heb ik gebracht, hè, hoe je was get aan duurder. Ja. Ja. Wauw, wat doet dat, ja. Ah, hij probeert nu, hè. Uiteindelijk dat je door koud, de holen. Die gaan echt, maar que his kinder hebben we groter chas. Ah, brema we rooi kaletenu. Zet u de kaletenu erop dan. Aqui, pe a casa zo queste come repues. Maqueta come repues. Aqui a casa zo de repues bebes de duurt maar daar mitten waar u. En dan le to no tru aga manu he. E daar zijn skeletten nodig. En draal zo de hoede aqui. En wil heral padu de wervel. Maar que his kinder ga de bal do rentul fu sa jardin. Brema preservere di vidar chas. Aga tu unen da vede da han nog de servier di ne evreeg. Aga nu zijn tam kasse de barse. En de zag. En de servier. Aga no pos poltreju. Aga den tolbise mosse. E 6 poltri. Al poltri azo ataquite a casa ne me chome bars. Trouwens, Gemstein. A da hoede nu he. E we ho discusse deur. Maar dat poltri. Pesa arce dobre. A pesa bees. Immer zo. Bauch. Ja, ne me kerro tambit. A pesa monument dalla cabra bees. Michel Jual zo tondo da chas. Dat is er. Binnen zo'n charge, dat zo keer blij weg. Maar dus gewoon dat hoezelt per ben, maar penna ook de penna drie. Goeie kwaars. Met mij, als we gaan en tol. En tol doorgaan die waar goed staan daar. En dan, u dan gaan we zijn maat. Op voor mijn gie is zeker. Aan mij. Mondover en tam Serentis. Da gie. Nu kun je op jou da gie, joh. Met dat bouw da gie, meer. Agora da gie, gobar. En dan tertro. Lamet. Gababis, evabis gaan dan. Tal, we nog kippen aan mijn bouwen. Ah ja, en bij goeie glas.
Ah, goeie gasten bij moesten. Zet een trouwzoon niet keer eerst over, want hij is deel. Hij is de gast door bij moesten. Maar wanneer is deel niet keer eerst dan? Maar moest je. Zet u recherche als ook keer blij mee, maar terug blij bij Ban Amsterdam terug blij hè. Ja, als blij mee zit rolo. Arre pas on baranoa denk af que gistomé gato. Arre golon que do bleu. Arre don que de disto. Meer dan que gouda troeger bleu ne bij de broos piziu. Oh, die is pas wistoma nam saria. Ja ja. Maar arre aan kou dan troeger bleu. Tijd pederi u sezuzen. A blamur da druha as je dulagat. Dal wil que skreer. En nu dat is pak al los toen damit. Moest eens gewoon bebinden maar pinda, bebinden maar los. Ja. Als je dat goed in nu, dingen dan los daar in magisch, kan er zien dat over een tamroen niet. Dus is zo een tam met bieren hebben dat gure bieren. Dan moest je pas door over Jezus. Je weet toch dat? Als je goed maar zegt, dat is je wel echt, zo is toch dat hier. En Tolbies zeggen. Maar aan die fiets zo geftin de boeren waren daar. En terug blauw de schaars geftin ben. Nem met die koud wist er emotie. En dus raak ik de boeren de keer. Arre Michel is zo surtout e keer. Niet vinden ze raak de la boeren. Dan nog rien. En daar hij zo. Merk je mee, was een tolder aan hem. En er rond er zich land die kwam. Ja. Zet u pas aan een hoe je die sterves. Ik was aan elkaar veel. Oh, ik gaf die man die sterves. Ik kreeg hoe ze kan dat doen bij Berlijn doen. Dat per open ook op jou. Ja, ik na hem mee. Ik was nog gaf en ik kreeg Francine die uren bij leg bij die sterves. Alles kreeg wel je. Die bij Basten en bij die kwam. Ja, Francine Andrebon. Io me de hospit. Io Francine Andrebon, als ik goed heb in schaal, voilà. Ja. Maar toen in Lola waren ook gaar schaal, voilà nu. Ja. Zet u aan nifin zo'n prima wisje gedaan, u wist u nu met een gal gooi lamp zoeken binnen pas in Liberia. En nu heb ik officieel weer daar hier dan. Ja, zet u iemand goed. Pitan dus gereed. Arom kwijt. En dus bij de zoek mee bestaan. God is niet veel meer goed. Bij hoe bij de nalgati van ik weet. Meestal dat staat hij logo die je naar somje. Die je naar logo de lakin ervol in dat dien. Amateur loa. Dat zo wij mezelf bij dien nu weet hoe bij dat was. Niet vinden ze dien. En niet wist je dat man kin. Wist je dat man kin. A penubras zo penalo gewoon waarom droog dan niet zo laat hem. Nus kijk kin. Als je in Barzeleas. Zet je pook kin naar man. Maar nus kijk kin als je in Barzeleas met mijn moeder Peter zo Baleas. Maar goed nus kijk die ja. Kan nou je gebelief zeker. Ta. Zet u rabo dat koudjes goede dat ga je een kramp in de lees die gaan. Figuur is gezien bij lees. Ja, maar dan niet vinden ze bij mij als ons figuur nog gaan dienen. Maar ik weet het. Maar hang, kun je terug maar mij weer arbeid om dat naar waar aan toe doen. Ribotarien sandaal dus kinderen zien door man. Er is zaman en die vindt maar kele boeren bij ribotarien sandaal. En dan is je bij die label. Maar die vindt dus geen label. Nou ja, zet u petten dus gereed bij Mondanoriën. En dat zal dan de oos, que dat traan nog gereed, dat meer mal naartoe, dan dat weet het petto, dat wij even naar die en dingen weet even juist. Hoe is dat gebed? En we zeggen dat weet het niet. En Mahoun bij Mantre Bras. Ja, goed. In plaats er wel in zien dat men beschreven nog hebben, er wel in dat man doet.